persconferentie van gisteren. Het was een flinke domper. Geen feestjes meer thuis en thuiswerken blijft de norm. Dezelfde avond werd het verjaardagsfeest van mijn dochter afgelast. En de herdenkingsbijeenkomst van onze overleden buurman. Vanochtend werden de persoonlijke meetings in mijn agenda vervangen door videobellen. Ik had me er zo op verheugd. Ik begrijp het wel, maar ook weer niet. Bah. Het is woensdag, 19 augustus 2020. En vandaag verbaas ik me over de zwijgende braven. Het valt me op dat het publieke coronadebat verhardt. Zelfs op het zakelijke LinkedIn. Er komen dus discussies voorbij van believers en disbelievers die elkaar in het openbaar de tent uitvechten. De ongelovigen verketteren de gelovigen en andersom. En de gezagsgetrouwe wordt domheid verweten en de criticaster wordt een complotdenker. Voor de genuanceerde vragenstellers lijkt steeds minder ruimte. En zelfs debatten tussen wetenschappers die voor mij als leek vrijwel onafvolgbaar zijn, zelfs op LinkedIn, is de toon soms ronduit onder de gordel. Waar in het begin van de coronacrisis begrip en volgzaamheid de boventoon voerde, lijken steeds meer verwijt en opstandigheid te domineren. En naarmate de crisis langer duurt, loopt de spanning op. Wellicht zijn het de altijd al bestaande onderstromen die zich nu in de bovenstroom manifesteren. Ik verbaas me over de braven, die zowel kritisch als gezagsgetrouw zijn. Je hoort ze niet, maar ze zijn er wel. Ik ken er heel veel. Wie het weet, mag het zeggen. En dat zijn er blijkbaar velen. Zij die het ook niet weten en vol vragen zitten, volgen de regels en zwijgen. Beseffen zij dat zij zelf het gezag geven? Weten zij wat er volgt als het gezag verliest? Deze verbazing draag ik op aan het gezag van de braven. Meer verbazingen? Abonneer je op het YouTube-kanaal van de Toekomstfabriek of op mijn LinkedIn-pagina. Op de hoogte blijven van nieuwe video's. Klik op het belletje naast de abonneerknop. Tot de volgende verbazing.